jongens? Zullen we gaan staan? Elske ook gaan staan? Doe jij je rekeningen nou maar. Dank u wel, Vader, voor deze avond. Dank u wel voor uw tegenwoordigheid in ons midden. Heer, u reinigt ons door het bloed van uw Zoon. En u onderwijst ons door uw geest. Hij is onze leraar. Hij is degene die ons de geheimenissen van uw koninkrijk meedeelt. Heer, ik spreek het bloed van het lam uit over iedereen hier aanwezig en over deze ruimte. Dank u wel dat alles wat ons hindert en ons tegenhoudt en onze emoties gewassen wordt met het levende water. En dat de vrede, de shalom van de levende God in ons midden is. Uw heerschappij, Heer, uw nabijheid, uw vrede. En we danken u voor deze avond. Amen. Nou, we gaan beginnen, jongens. Hij staat een beetje op galm. Kun je dat eruit krijgen? Even het effect aanstaan of zo. Wow. Mooi. Cursus Hebreeuws. Volgens mij is dat hier in deze gemeente niet eerder geweest. Althans, grondslag van het Hebreeuws. Even voor de duidelijkheid, we gaan jullie geen grammatica leren. We gaan ons uitsluitend met het basisniveau bezighouden, zoals ook in het boek staat. Alleen maar leren wat de letters zijn en iets begrijpen van de betekenis van die letters en wat ze voor ons kunnen doen en wat ze in de Bijbel voorstellen. Zodat we een beetje meer gaan aanvoelen wat een woord inhoudt. Nou, je ziet op het bord, daar zie je ze allemaal. Aan het eind van de 16 weken ken je ze. En dat gaat geleidelijk aan, stapje voor stapje. Je hebt een map gekregen. In die map zitten tabbladen. En het is handig om aantekeningen per letter achter je tabblad te zetten. Dan krijg je alles een beetje gesorteerd. Je hebt daar ruitjespapier in zitten. En je hebt een les erin zitten. En 5 bijlagers. Dat is de inhoud van de map. Als je van mij nog nooit eerder onderwijs hebt gehad. Prima. Wees gewaarschuwd. Sommigen weten wat ik bedoel, anderen nog niet, maar daar kom je vanzelf achter. Ja. Ik ga eerst een aantal basisprincipes over het Hebreeuws uitleggen, zodat je niet in een diepe gegooid wordt, maar dat je iets van de context begrijpt waarom het Hebreeuws anders is dan andere talen en wat het onderscheid is tussen Grieks denken en Hebreeuws denken, tussen dingen die in de Bijbel heel vanzelfsprekend zijn voor de Joden, maar voor ons compleet niet, omdat we er niet in opgegroeid zijn. In Romeinen 3 staat dat aan de Joden, is er dan geen voordeel om Jood te zijn, zegt Paulus. Ja, er is een voordeel, want aan hen zijn de geheimenissen van het woord geopenbaard. De Joden doen al 5000 jaar niks anders dan God bestuderen. Als volk. Ze hebben een enorme voorsprong en ze zijn open om ons te ontvangen. Dat is iets wat we ons moeten realiseren. Dat wat de Joden doen, is God bestuderen. Dat is hun manier van aanbidding zijn. Voor een Jood is het bestuderen van de Torah, de Tenach, is aanbidding. En dat zijn wij eigenlijk een beetje kwijtgeraakt, want wij zien bij aanbidding muziek maken en zingen. Dat is voor de Jood ook wel belangrijk. Maar voor hun is de hoogste vorm van aanbidding het bestuderen van het woord. Want daardoor leer je God kennen.
Dus zij hebben een voorsprong op ons. En nou is niet de bedoeling dat we hun gaan inhalen, want dat ga je niet redden, denk ik, in dit leven. Maar het geeft wel een concept aan van, oké, zij doen dus dingen anders. En misschien kunnen we van hun leren als we hun wijze van onderzoek kunnen gebruiken. Zij denken heel anders. Nou, daar ga ik straks wat over vertellen. Wat de verschillen zijn tussen het Joodse en het Hebreeuws denken. Of het Grieks denken. Want echt een andere manier. En wij wonen hier in het Westen. En we zijn door de invloed van de cultuur van het Griekenland. Zijn wij enorm beïnvloed. Het Anglo-Saxisch denken is Grieks denken. Daar gaan we straks op verder. Wat we nog meer gaan doen. Is oefenen. We gaan straks een PowerPoint. Dit is bijvoorbeeld Alef. En we gaan gewoon klassikaal lekker. Alef, Bet, Gimel, Dalet, He. Je moet de cadans krijgen. Je moet die woorden zelf leren uitspreken. Dat gaan we klassikaal doen. Helemaal niks vreemds aan, maar dat doen we gewoon. Wat je ook hebt gekregen. Kijken of je dat kan vinden. Zijn gekopieerde velletjes. Ruitjes, papier. En daar staat bij hoe je de letters kunt schrijven. En de bedoeling is dat je dat gaat oefenen. Zodat je weet, hoe schrijf ik nou een resh, of een he, of een kaf. Hoe doe ik dat nou in blokletters? En je hebt meer ruitjes papier gekregen om verder te oefenen. Om woorden straks op te schrijven. Van oké, zo schrijf ik dat dus. Wat is het bijzonder aan het Hebreeuws? Het Hebreeuws past in een vierkant. Het Nederlands wordt op een regel geschreven. Wij leerden vroeger op school de A. Ja. En de D. En de F. Wij schrijven op de regel. Het Hebreeuws doet dat niet. Het Hebreeuws is een zogenaamd kwadraatschrift. Dat wil zeggen dat het in een vierkantje past. En iedere letter staat op zichzelf. Wat ook anders is dat de Hebreeuwse letter hangt aan de bovenkant. En niet staat op de onderkant. Aha. Dus als ik de alef teken, dan hang ik hem aan de bovenkant. Zo schrijf je ook de meeste letters van boven naar beneden. De beet schrijf je van boven naar beneden. Dat is een verschil. Het is kwadraatschrift. Hij hangt aan de bovenkant en hij staat niet op de grond. Ja? Er zijn 22 Hebreeuwse letters. 22 stuks. En er zijn 5 bijzondere. Dat zijn letters die, als ze aan het eind van een woord staan, een andere uitgang hebben. Dat zijn deze 5. Dus je hebt hier 9 plus 9 plus 4, 22. En nog 5 andere. Dus in totaal zijn er 27 Hebreeuwse letters. Wat is nog meer bijzonder aan het Hebreeuws? Nou, in het Hebreeuws wordt heel vaak gebruik gemaakt van gezegden of idiomen. Weet je wat dat is? Dat is een gelijkenis. Daar gaan we een paar van behandelen. Dat is belangrijk omdat je een woord in het Hebreeuws ziet dat er voor een Jood begrijpt van nou, in het Engels zeg je it's raining cat and dogs. Als je dat 4000 jaar later vertaalt in een andere taal, dan denkt iemand dat de katten en de honden uit de hemel komen vallen. Nee, het regent pijpenstelen, zeggen wij. Wij zeggen in het Nederlands, dit kost je een rib uit je lijf. De vertalers over 2000 jaar die zeggen dan van, kijk, die man had zoveel liefde voor zijn vrouw toen hij een jurk kocht, dat hij een rib uit zijn lijf haalde. Zo lezen wij de Bijbel. Want wij interpreteren het zonder de achtergrond van hun cultuur, toen ze op het moment dat ze dat schreven,
Zelf begrepen. Tegen al dat soort obstakels lopen wij op. En tijdens deze cursus zullen we er een paar tegenkomen en we zullen ontdekken van, hé, maar dat bestaat dus eigenlijk heel iets anders. En zij begrepen dat niet zoals wij dat nu begrijpen. Geen wonder dat het niet werkt. Waarom? Omdat we de essentie van de oorsprong missen. Waarom lach je er altijd zoveel mee? Ik was niet van bewust dat ik gemeen lach. Goed. Sneaky. Ja, sneaky. Misschien bij dit soort lessen, die krijg je volgende keer, maar er zijn, zeker als je nieuwe dingen leert, kunnen er vragen opkomen. Nou zijn er over het algemeen 2 soorten vragen. Dat is de vraag die je helpt om iets beter te begrijpen. Dat is een vraag om verduidelijking. Maar je hebt ook vragen die worden gesteld omdat ze je geloofssysteem aanvallen. En dat zijn vragen die een andere oorsprong hebben. Je zit hier in de cursus om iets nieuws te leren. Dus loop je het risico dat je straks iets hoort wat je nog niet eerder wist en waar je misschien anders over dacht. Yep. Dat kan zomaar gebeuren. Dat gebeurt mij namelijk ook als ik studeer. Dan hoor ik dingen en dan denk ik, ja dag. Nou kijk ik meestal op videofilms op YouTube of zo. Dus ik kan geen vragen stellen. Maar anders had ik wel echt mijn hand op. Ik snap dit niet, leg dat uit. Want ik begrijp er helemaal niets van. Maar omdat die mogelijkheid niet is, moet je het opschrijven op papier. En ineens 4 weken later krijg je het antwoord. Mijn ervaring is, dus als het ding echt oplopen, ja dag. Dat een aantal weken later soms ineens het heet begrijpelijk is. Omdat informatie tot mij komt die verklaart wat daar gezegd wordt. Dus het is voor de flow en voor jezelf het handigste als je vragen hebt om ze op te schrijven. Want aan het eind van de avond zullen we een kwartier de tijd nemen om vragen te beantwoorden. Dat verstoort het proces wat minder. Omdat er soms vragen kunnen zijn die vanuit een andere motivatie gesteld worden. En je moet niet in discussies van wel eens niet eens veranderen. En de tweede is... Hebben jullie eens van Jip en Janneke gehoord? Vast wel, hè? Jip en Janneke. Jip en Janneke. Kijken of het zo lukt, hè? Dat is Janneke, hè? Twee ook. Dat is Jip. Jip en Janneke zijn wezens die op een plat vlak wonen. Ze zijn tweedimensionaal. Ze zijn niet driedimensionaal, zoals wij, maar ze zijn tweedimensionaal. Zij kunnen niet van dit vel afkomen. Als we het woord van God bestuderen, moeten we ons realiseren dat God groter is dan onze dimensie. Hij kan namelijk overal tegelijkertijd zijn. Wij nog niet. Dus hij kan overal tegelijkertijd in plaats zijn. Hij kan overal tegelijkertijd in tijd zijn. Want hij staat aan het begin en hij staat aan het einde en hij houdt ze samen vast. God beweegt in dimensies die wij niet kennen. En wij zeggen, oh, zie je dat? Geweldig die God. Waarom? Omdat we geen besef van de dimensies van God hebben. Echt niet. Wij zijn lerenden. Wij krijgen steeds meer informatie. Maar weet je wat het is met onze God? En daarom is de eeuwigheid zo leuk. Hoe meer je wandelt met God, hoe meer je ontdekt hoe weinig je weet. God is als een schip op zee en jij zit op dat schip en hij is de horizon. Hoe ver je ook reist, de horizon blijft even ver weg. Dat is de beleving. Er is altijd iets nieuws te ontdekken van onze God, want hij is oneindig veel groter dan wij bidden of beseffen. En dat houdt ons nederig. Maar er zit ook een risico in. Want als ik iets vertel wat nog niet gehoord is, of waarvan je iets anders gehoord hebt, dan kijk ik naar God zoals ik hem ervaren heb. Dat wil dus niet zeggen dat we beide fout zijn. Dat is een verschil. We kijken naar God op de manier zoals wij hem ervaren hebben. We beleven hem op een manier zoals jij misschien nog niet ervaren hebt. Dus ligt er een uitdaging.
En dat loop je tegenaan in dingen als studie over Hebreeuwse letters. Want er worden dingen gezegd van ja, zo heb ik het nog nooit gehoord. Of nog gevaarlijker, ja maar dat is iets wat ze ook in het occulte doen. En dan krijg je ineens een angst van zijn we dan bezig met occulte dingen? Nee, we zijn bezig het woord van God te ontdekken. In alle eenvoud, gewoon een Nederlands boek. En waar de Joden al 6000 jaar mee bezig zijn. De vijand gebruikt angst om ons weg te houden van de geheimenissen die God voor ons heeft. Als je in het Nieuwe Testament leest hoe vaak het woord mysterium, oftewel geheimenis, wordt gebruikt door Paulus, dan sta je verbaasd. Het geheimenis van het huwelijk. Het geheimenis van de gemeente. Jezus heeft het over aan jullie zijn de geheimenissen van het koninkrijk openbaar. Paulus verbindt conclusies waarvan ik denk, hoe komt hij erbij? Eén voorbeeld, in Efeze, daar zegt Paulus over Jezus, hij is opgestegen naar de hemel. En dan zegt hij, dat betekent dus dat hij ook is afgedaald. Staat er. Immers, hij is dus ook afgedaald naar de onderaardse gewesten en daar heeft hij het evangelie verkondigd. Huh? Hoe kom je tot de conclusie dat Jezus is afgedaald omdat er staat hij is opgestegen? Dat is inzicht. Dat komt niet door redeneren. Dat komt door openbaring. Echte inzichten komen niet uit redeneren voort, komen uit openbaring voort. Dat is een verschil in het Hebreeuws en het Grieks. Want bij het Grieks denken is het de redenatie die leidt tot de conclusie, maar in het Hebreeuws denken is het de openbaring die leidt tot ervaring. Ja, dat zijn mensen met zo'n bobbel aan de linkerkant van hun hoofd. Weet je wel, redeneren. Dat zit links. En rechts zit creativiteit. Ja. Dus in het Hebreeuws denken en het Grieks denken, daar gaan we nu bij in, dat is op bladzijde 3. Daar zijn wat verschillen te noemen. Oh ja, nog even Jip en Janneke, dat sluit ik daarmee af met Jip en Janneke. Als je tegen Jip zegt, weet je dat Janneke er fantastisch uitziet, dan kijkt hij naar rechts en dan zegt hij, ik zie een lijn. Want als je op een plat vlak naar links kijkt, zie je dit. Oh. Zie je? Je ziet een lijn. Want je ziet geen derde dimensie. Als je tegen Janneke zegt, weet je Janneke, ik kan tegelijkertijd voor je en achter jou zijn. Dat moet er wel een geweldig wezen zijn. Dat ze wel tegelijkertijd voor mij als achter mij kan zijn. Want dat kan niet in een plat vlak. Maar God kan bij je geboorte staan. En hij kan bij je sterven staan. En tegelijkertijd in het heden. Wij begrijpen dat niet. Omdat we nog niet in die dimensie zijn opgestegen. Dus in het tweedimensionaal denken kun je een rondje hebben en een soort rechthoek. Maar in het driedimensionaal denken kun je zeggen, dat is één en hetzelfde. Want dit is het aanzien van de rechthoek en dit is het aanzien van het rondje en het is één en hetzelfde. Het is één en hetzelfde. En dat is iets wat er gebeurt als je bereid bent je denkkaders te openen om meer van God te ontdekken. In de letters. Dan loop je tegen dit soort dingen aan. Ja, maar ik heb altijd gedacht dat het een rondje was. Ja, maar het is ook een rechthoek en een puntje daar. Is het ook? En het is allebei waar. Het is maar net hoe je ernaar kijkt. En het is maar net wat je tot nu toe als waarheid ervaren hebt. Wat ik denk dat er gaat gebeuren, dat je af en toe zal horen, Sinterklaas bestaat niet. Ja. En dat kan een schok zijn, want je hebt altijd gedacht, ja, maar dat is mij altijd onderwezen. Ja, maar we zijn inmiddels verder en inmiddels weet ik dat wat ik 10 jaar geleden onderwees, dat er daar nu echt anders tegenaan kijken.
Het zou niet gezond zijn als je nog steeds hetzelfde denkt als 20 jaar geleden. Dan heb je stilgestaan. Dat is jammer. We verdiepen onze relatie met God door hem te bestuderen en te ontdekken hoe groot hij is. En weet je wat nou zo leuk is? Als jij met een inzicht komt wat ik niet heb, kan ik 2 dingen doen. Ik kan me beledigd voelen dat ik het niet eerder heb gehad. Waarom heeft hij dat aan hem verteld en niet aan mij? Maar ik me ook verheugen, vergaai. Jij laat iets zien van God wat ik nog niet wist. Je bent geen bedreiging voor me. Samen zijn we rijker. Als dat de gesteldheid van je hart is, dan groei je. Want dan zie je elkaar niet als concurrenten op het gebied van de kennis van God. Maar als broeders en zusters die samen allemaal een aspect van God ervaren hebben. En daardoor weten hoe hij is. En niet beredeneerd. Dus als er iets zegt straks, over Genesis kun je hele fantastisch spannende verhalen vertellen. En ik zeg dingen van, ja, maar ik heb altijd gedacht. Ja, dat kan. Maar je hebt het gezien. En gezien wil zeggen, het is mij geopenbaard dat het zo is. En ik heb het niet vroeger geleerd op zondagschool. En dat is een verschil. Deze eerste avond leg ik dus echt een fundament. En ik probeer iets aan de alef te doen. Alef, de eerste. De eersteling. De voorbode. De godheid. En je gaat in de alef al meteen ontdekken van, het ziet er echt anders uit. Grotendeels gebaseerd op dit boek. Heeft iedereen zo'n boek kunnen aanschaffen? Degenen die het nog niet hebben, er zijn er nog genoeg. We gebruiken dat boek als leidraad. Maar het is wel, ik vertel dingen die hier niet in staan, maar wel algemeen aanvaard zijn. Want zij gaan ook niet, je kunt niet alles in een boek zetten, wat je weet, want dan wordt het zo'n boek en dan kun je het niet lezen. Je zult ook nieuwe principes leren. Er staat hier een doos voor. Daar gaan we ook iets over zeggen. Wat doet die doos daar? Er staat hier een doos. Die heeft een functie. Die functie ga ik uitleggen. Heb je nog nooit gehoord waarschijnlijk. Die functie van die doos, wat doet die daar? Misschien de volgende keer iets anders, een mandje of zo. Maar het ding heeft een functie. Je gaat echt nieuwe dingen leren. En dat vind ik leuk. Want daardoor hoop ik dat je relatie met God verdiept wordt. Dat je aspecten leert en dat we van elkaar leren. Ik wil ook verbaasd staan over jullie ervaring met God. Ik ben alleen maar een doorgeefluik, maar ik wil ook van jullie leren. En wat ik probeer te voorkomen zijn wel eens nietsdiscussies. Ja, maar staat er niet in de Bijbel? Dat is een vraag die duidt op de verdediging van de geloofsovertuiging. En daar gaan we het nu over hebben. Grieks en Hebreeuws. Bladzij 3. Nou, de Hebreeër denkt altijd in de functie van iets, terwijl Grieken denken aan de uiterlijke vorm. Hebreeërs kijken naar de functie. Grieken kijken naar de vorm. Jezus zegt, er komt iemand bij me van, kan ik u volgen waarheen u ook gaat? En dan zegt Jezus het volgende, zie, de vogels hebben nesten, de vossen hebben holen, maar de Zoon des Mensen heeft geen plaats om zijn hoofd neer te leggen. Conclusie van de westerse theoloog, Jezus was arm. Misschien de eerste keer dat ik aan de bel rammel. Jezus was schatrijk. Hij was een rabbi met shmika. En iedereen die hem volgde droeg 1/40ste deel van zijn inkomen wekelijks af aan de rabbi. Hij had zelfs een accountant nodig om alle inkomsten te beheren. Jezus was niet arm. Hij had een kleed aan dat een jaarsalaris waard was. Wat voor koning ga je volgen als die niet in uiterlijk vertoon koninklijke heerschappij toont dat hij overvloed in alles heeft? De vossen hebben holen en de vogels hebben nesten. Wij denken, nou, een vogelnestje en een vossenhol. Wat denkt een Jood? Wat is de functie van een nest?
Kinderen baren. Wat is de functie van een vossenhol? Kinderen baren en grootbrengen. Een vos woont niet in een hol en een vogel woont niet in een nest. Wat Jezus zegt is, ik heb nog geen plaats waar ik mijn hoofd, mijn gezag op kan laten rusten. Dat is een heel andere betekenis. Dat is wat er, laat ik niet zeggen, dat wordt er bedoeld. Dat is één van de dingen die er bedoeld wordt. Snap je? Mijn woordkeuze. We hebben nu één ding wat we begrijpen uit die tekst. Misschien zijn er nog wel 10 uit te leggen. En die zijn misschien allemaal waar. Een ander voorbeeld over vorm en functie. Mozes vraagt de heerlijkheid van God te zien. Die passage kennen we. En dan zegt God van niemand zal mijn aangezicht zien en leven. Huh? Even later staat er dat Mozes in de tent ter ontmoeting met God sprak van aangezicht tot aangezicht. Hoe kan dat nou weer? De Bijbel spreekt zichzelf tegen. Nee. Hoe groot is het universum? Groot. Heel groot. Is God beperkt tot zijn universum? Nee. Is God groter dan het universum? Ja. Het hele universum vindt zijn oorsprong in hem. Althans dit universum. Vindt zijn oorsprong in hem. Kan er iets buiten God bestaan? Nee. Dus de hel is in God. De afgrond is in God. Want buiten hem kan niets bestaan. Als je dus buiten hem bent en zijn aangezicht aanschouwt, besta je niet meer, want buiten God kan niets bestaan. Je kan dus niet buiten God hem aanschouwen. Er is één mogelijkheid. Alleen de Christus kan los van God een identiteit dragen, zodat je door Christus Gods aangezicht kan zien. Ben ik u al kwijt? Mozes wordt door een hand beschut in een berg. Toch? Hij kruipt in de nis van de... En wat zien wij met ons zondagschool flanellen plaat? Daar komt een enorme hand. En die wordt op het flanelbord geplakt en Mozes is verdwenen. En dan gaat God voorbij. Zo, die komt voorbij. En dan, die hand, die gaat weg. En dan ziet Mozes het achtereind van God. Dus als je nagaat, die hand is al zo groot. Hoe groot is dan het achtereind van onze Heer? Zo denkt een Jood dus niet. Wat is de functie van een hand? Dus de Jood. Dus die letter. Deze hand is een beschutting. Als in de Bijbel staat, je moet niet iemand overal de hand opleggen, betekent niet dat je iemand aanraakt. Je brengt iemand onder jouw autoriteit en gezag en je overschaduwt hem met je hand. En de autoriteit die in je hand zit, overschaduwt die ander en brengt leven voort. Dat wordt er bedoeld met de Jood. Als God licht is, wat is dan de achterkant van licht? De geschiedenis die tot dan toe was. Dus wat de Joden geloven, dat Mozes in de nis van de rots ziet waar God geweest is en dan begint, in het begin schiep God de hemel en de aarde. Hij ziet daar de oorsprong van de ganse schepping aan zich voorbij gaan. En hij schrijft op de berg op wat er gebeurd is. Dat is wat verstaan wordt onder de functie van de achterkant van God. Je ziet waar hij gewandeld heeft. Dat is een heel andere manier van Bijbel kennen. En ook dit is maar één uitleg. De Jod. Kleinste letter. Weet je nog, er zal geen Jod of titel. Want we gaan ontdekken in onze reis dat deze letter in bijna alle letters terug te vinden is. Hij zit hier zo, in de taf. Hier. Hij zit hier bovenin, in de dalet.
hier in de zaaiing. Je vindt hem bijna overal terug. Dus als je de J uit het alfabet haalt, verdwijnen de letters ook. Daarom blijft die letter altijd bestaan. Vorm en functie. Tweede verschil tussen Grieken en Joden. De Jood zegt, je moet het zien en ervaren. De Griek denkt, het is horen en weten. Wat zegt Andreas? Kom en ziet. Toch? Tegen, wacht ook weer, Nathanael. Kom en zie. Grieks denken wil altijd beredeneren. Het moet logisch zijn. En als het niet logisch is, als ik het niet begrijpen kan, kan het niet waar zijn. Dat is de kern van Grieks denken. En wat zegt Paulus daarover in 2 Korinthe 10? Wij hebben niet te strijden tegen vlees en bloed, maar tegen logismos. Bolwerken in ons denken die ons hinderen de kennis van God te ontvangen. De redeneringen die hinderen ons God te ontmoeten. Dus waar een Griek zijn identiteit haalt uit het weten, haalt de Jood zijn identiteit uit het ervaren. Ik weet dat God goed is, want ik heb het ervaren. Niet omdat ik het beredeneerd heb. Het is een ervaringsboodschap en niet een wetensboodschap. Daar loop je dus tegenaan in de wetenschap. Die onderzoek doet naar verschijnselen die ze niet kunnen verklaren. We kunnen het niet bewijzen, we kunnen het niet beredeneren. Volgens onze systemen. Ja, maar wetenschap in zichzelf is een religie. Die zich dient te houden aan bepaalde protocollen die hun vastbinden. Waardoor de grootste uitvindingen aan hun neus voorbij gaan. Totdat er iemand is, gewoon ik ga gewoon door en zegt totdat het getoond wordt. En dan nog zijn er mensen, maar het kan niet waar zijn. Oh, dat zou kunnen. Ja. Ja, de filosofen praten over de verschillen waarom het aantal tanden dat vrouwen hebben afwijkt aan dat van mannen. Totdat iemand zei, doe je mond eens open. Oh, 32, doe jij je mond. Oh, 32, waar praat je eigenlijk over? Ja, met een mond vol tanden. Sommigen zijn hun verstand kwijt, maar dat heeft maar. Die zijn eruit getrokken. Wij hebben het altijd over de juiste orthodoxie. Dat wil zeggen dat we met elkaar overeenkomen dat wat wij als leer belijden de essentie van onze geloofsovertuiging is. En dat doen wij bijvoorbeeld door leerstellingen, of uit Dordrecht of uit Kampen aan te halen. Zeggen, dit is het fundament van ons bestaan. De leerstelling. Bij een Hebreeër of een Jood gaat het er helemaal niet om of je nou linksom of rechtsom gelooft. Het gaat erom, hoe beleef jij God en wat doe jij met de basisprincipes van de Torah? Betoon jij barmhartigheid aan iedereen die dat nodig heeft? Doe je barmhartigheid of praat je erover? Dat is een essentieel verschil. Voor de Joden gaat het dus om orthopraxie. En niet om orthodoxie. Doxis is de leerstelling en praxis is het doen. Er is een hele Wikipedia-website over dit onderwerp. Pagina. Orthopraxie versus orthodoxie. Bij de Joden, de Hebreeën, gaat het om, we doen hetzelfde. En je mag best anders denken waarom je het doet. Maar we zijn wel één. In het doen. In het tonen van barmhartigheid. In het geven van de aalmoezen. In het naleven van de Shabbat. Daar zijn we één in. En of jij het nou linksom in je huis wil doen of de ander rechtsom, maakt me niet uit. Maar we vieren samen de Shabbat en daar zijn we één in. Want we doen hetzelfde. Dat is dus een verschil. De Grieken denken altijd lineair. 1 plus 2 plus 3 is 6. De Hebreeën niet, die gaat door. Die zegt ja, maar 6 is ook 3 plus 2 plus 1. En waarom is dat zo belangrijk? Omdat in het Hebreeuws denken het einde altijd gelijk moet zijn aan het begin. Want anders is er geen balans in de schepping. De Jood is op zoek naar balans in de schepping. Daarom zegt Jezus, aan het einde der tijden zal het zijn als in het begin.
als in de dagen van Noach. Dus als je wil weten hoe het straks gaat worden, moet je de tijden van Noach bestuderen. Wat gebeurde er in de dagen van Noach? Nou, dat is nogal wat. Er worden dingen genoemd als Nephilim. En reuzen. En mannen van naam. En wezens uit de hemel die met vrouwengemeenschap hebben. Waarom? Om hun DNA corrupt te maken. Zodat de lijn van de Messias uit Adam verbroken wordt. Oh, wat de laatste tijd zie je toch wel veel, afgelopen 10 jaar, over DNA-verontreiniging. Over het mengen, over het klonen van DNA. Toch? Gerian? Alles wat we doen met zaden en met groenten. Dat is DNA-aanpassing. We zien dus dat gedachtegoed over aanpassing van het DNA weer terugkeert. Waarom? Want de mensheid heeft het weer ontdekt. Wij zijn nogal arrogant als wetenschappers, hebben het over de Homo sapiens sapiens. Niet over Homo sapiens, wie kent die naam, kennen jullie wel? Homo sapiens, wat betekent dat? De wijze mens. Dus Homo sapiens sapiens betekent de allerwijste mens. Zo beschrijft hij zichzelf in de fase van de evolutie. En we denken dat alles wat voor ons kwam dom is. Maar we kunnen nog niet eens een Stradivarius namaken. En we weten ook niet waarom de Chinezen in staat waren glas te maken dat transparant is aan de ene kant en ondoorzichtbaar van de andere kant. We hebben het nog steeds niet door. Vroeger wisten ze veel meer. Ze wisten precies hoe God functioneerde. Want mensen die God ervaren hadden, zoals Adam, leefden in de dagen van Lamech. Lamech was de vader van Noach. Dus Noach hoorde uit eerste hand wie God was van Adam. En Noach leefde in de dagen van Abraham. Dat kun je zien als je de geschiedenis, datums op een rij zet. Zie je verrek, Abraham heeft geleefd in de dagen van Shem. Die heeft 1 op 1 gehoord van zijn vader wie God was. Maar echt niet dan. De Joden hebben de geheimenissen altijd al geweten. Waarom denk je dat een compleet Babylonisch rijk de prinsen van Jeruzalem niet doodmaakt, maar afvoert en hen inlijft in het koningshof? Omdat zij verstand hadden van hoe de sterren werken. Omdat zij begrepen hoe de mechanismes in de hemel bepalen wat er op aarde gebeurt. Zij hadden daar kennis van en ze wisten hoe ze die moesten manipuleren. Net zoals Jozua dat kon. Zij wisten dat. Dat was overlevering van hogepriester op hogepriester, van koningschap op koningschap. De koningen wisten hoe je in de hemel dingen moest rechtzetten, zodat een natie voorspoedig was. En die kennis wilden de Babyloniërs hebben. Dus die hebben al die prinsen meegenomen. En niet doodgemaakt. Nee, wil je kennis hebben. En hoe? Je gaat hetzelfde eten als wij. En Daniel zei van, gaan we niet doen. Daarom wilde hij hun voedsel niet eten. Want dat voedsel was gewijd. Zijn jullie er nog? Ja. Het heeft met Grieks en Joods denken te maken. God regeert over alle dingen, dus een relatie met God bepaalt de uitkomst van dingen. Terwijl de Griek denkt, de mens regeert over de natuur door het begrijpen en toepassen van wetenschappelijke wetten. De mens in zijn arrogantie denkt, ik kan de natuur onderwerpen, maar één orkaan en al hun theorieën liggen erover op. Na 200 jaar weerkundig onderzoek weten we nog steeds niet exact hoe laat het morgen nou precies wat gaat doen. Want ineens gebeurt er wat. Oh, dat hadden we nog niet. De modellen worden wel steeds nauwkeuriger, maar ze kunnen nog niet. Ja, met radarbeelden kunnen ze dingen voorspellen. Maar wat er nou precies gebeurt, 14 dagen vooruitkijkend weer is nog niet mogelijk. Maar als het al 3 jaar droog is in Californië en ineens begint het te stortregenen zodanig dat stuwdammen doorbreken, dan zeg ik, er is een Elia opgestaan. Dit is een Elia en die heeft tegen de regering van Californië gezegd, als jullie niet bekeren, dan zal het niet regenen. Dat soort gezag is beschikbaar. Dan moet je wel kennis hebben van wie God is. Zo moet je naar het nieuws kijken. Dus het is niet de mens die door kennis heerschappij voert, maar het is de mens die vanuit de relatie met God heerschappij voert. Relatie met God is altijd de essentie van het leren kennen van hem. Het opdoen van kennis heeft maar één doel. God
beter leren kennen. En niet om een machtspositie te krijgen, zodat je heerschappij over anderen kan voeren door middel van je kennis. Dat is niet de bedoeling. Dat doet de Griek. Maar de Jood deelt zijn kennis uit en zegt: kom, laten we samen opgaan en hem leren kennen. Bij de Jood is zijn geloof niet gebaseerd op een blind vertrouwen, zoals in het Engels blind faith, maar is gebaseerd op de kennis die iemand van God heeft. Je weet dat God zo niet is. Waarom? Omdat je een hartsrelatie hebt en dus weet je, dit zal hij nooit zo doen. Dit kan niet. Dus je geloof in herstel en je geloof in genezing is niet gebaseerd van nou, dit moet gebeuren want het staat in de Bijbel. Nee, dit gebeurt omdat ik een relatie met mijn God heb en hij heeft mij dat meegedeeld. En zolang die zwijgt kun je geen uitspraak doen. Het universum is geschapen door God. Maar bij de Grieken is het universum een toeval van evolutie. Er was niks en dit is nog ontploft over. Ik verbaas me altijd over politieke partijen die aan de ene kant niet willen dat er in het onderwijs over de schepping wordt gesproken, maar aan de andere kant opkomen voor het recht van de zwakken. Dat is een contradictie in termen, want als je echt in de evolutieleer gelooft, zeg je, de sterke zal zegevieren over de zwakke, dus we moeten de zwakken niet beschermen, daarmee hinderen we onze eigen evolutie. De evolutie, als die waar is, zal de sterke altijd over de zwakke heersen en zal hij ten onder gaan en verdwijnen. Dan blijft alleen de sterke over. Dus als je in jouw partijprogramma hebt staan van we moeten opkomen voor de zwakken en voor degenen die niet voor zichzelf kunnen zorgen, en tegelijkertijd zegt van evolutieleer is de leer die we op het onderwijs moeten, dan heb je een groot conflict. Dan klopt je ideologie niet. En ze hebben het niet doen. Die dingen zijn in strijd. Je kunt niet zeggen we moeten opkomen voor de zwakken en aan de andere kant zeggen de evolutieleer is bepalend. Dat klopt nog niet. Je kan niet zeggen we zijn tegen de doodstraf, maar we zijn voor abortus. Dat kan niet. Dit is een tegenspraak. Nog eentje. Het universum is gevuld met krachtige geestelijke wezens. De Grieken, en dat zit helemaal in ons denken, alles wat bestaat is materie en materie is de hoogste vorm van leven. En er zijn, kijk, ik heb het niet over Aziatisch denken, ik heb het over het Grieks denken dat dominant in de westerse cultuur aanwezig is. Aziaten en volksreligies in Afrika weten donders goed dat alles wat geschapen is leven in zich heeft. Maar het zijn met name de Westelingen geïndoctrineerd door het onderwijs van de Grieken van jaren heen en dat gecultiveerd wordt in al onze opleidingen en theologische seminars, is gebaseerd op dit principe. Alles is materie en we moeten het allemaal kunnen beredeneren. Maar in het Hebreeuws denken, alles heeft leven. Zelfs deze tafel heeft leven in zichzelf, want als die geen leven in zichzelf is, zou die niet bestaan. We weten allemaal Hebreeën 4, hè? Ken u wel Hebreeën 4? Het woord van God is krachtig, levend. Hoe worden woorden gevormd? Door letters. Door letters. Dus als de woorden levend zijn, zijn dus ook de letters levend. Waar je naar kijkt, zijn uitdrukkingen van geestelijke wezens. Je moet dus niet naar de vorm kijken van die plaatjes, maar wat hebben we geleerd? Eerste, naar de functie van die plaatjes. De Jood is een wezen dat altijd overschaduwt en bedekt. En je het laat bloeien, een beschutting over je leven vormt. Dat is de Jood. Het is een wezen dat dient in de troon van God. Waarom? Omdat de Jood de eerste letter is die in de naam van God komt. Jod, He, Vav, He. De Jod is een dienaar. En die helpt.
voor een Hebreeër zijn dit levende entiteiten, geestelijke entiteiten. En je moet niet naar de functie, naar de vorm kijken, maar naar de functie die ze vervullen. Dat is dus een heel andere manier van naar letters kijken. Naar je omgeving kijken. Bijvoorbeeld, materie heeft geheugen. 32 gig. 16, 64, 128. Water heeft geheugen. Materie heeft geheugen. Dat betekent dat de woorden die je spreekt en de frequenties die je spreekt opgeslagen worden in de atomen van je omgeving waar je bent. En dat resoneert. Zegt Jezus niet, als hij Jeruzalem binnenkomt, als zij zouden zwijgen, zouden die stenen spreken. De bomen klappen en juichen. De bomen in het veld zullen juichen. Zij zullen hun stem verheffen als de koning binnenkomt. Dus prinses Irene was niet zo gek toen ze een boom omarmde en zei, ik hoor. Materie heeft de capaciteit om iets op te slaan. Want wat is een geheugenbank? Dat zijn zandkorreltjes, toch? Silicum. Computers zijn gemaakt uit goud, uit silicum, uit titanium, uit zilver. En we kunnen daar de hele wereld in opslaan. Alles wat de mensheid weet is opgeslagen op elementen van zand. Op één dag komt er meer informatie op het internet bij dan een mens in zijn leven kan bestuderen. En het neemt alleen maar toe. Op één dag wordt er zoveel informatie op internet gezet, wereldwijd, dat een mens zijn leven nodig heeft om die ene dag allemaal te kunnen lezen. Het begint alleen al met de gebruiksvoorwaarden van software. Als je die wil lezen, ben je een mensenleven kwijt. Ja, zeker. Dat is echt waar. Het moet heel simpel zijn. Als je dit gebruikt waar het niet voor bedoeld is en voor eigen gewin, ben je strafbaar. Klaar. 10 geboden zijn zoveel letters. En de verordening voor de visserijvangst is 15 boekwerken dik. Waarom? Omdat een Jood altijd naar de geest van iets kijkt en de Griek naar de letter. Daarom maakt de geest vrij en de letter dood. Griekse letters, hè? Niet in. Ja. Nou, er staan er nog 2, maar die zijn denk ik wel vanzelf duidelijk. Een voorbeeld. In het Hebreeuws heb je het woord hert en het woord eik. En het wordt allebei geschreven als aiel. Staat in je boek, hè? Dus het kan zowel hert zijn als eik. In de vertalingen die we hebben van Psalm 29 vers 9... lees je dus in de ene vertaling is dat God, de stem van God doet de hinde baren. En in de NIV staat dat de stem van God draait of twist de eik. Dat is vorm. Maar wat is de functie van een hert? De hert, de bok, is het sterkste dier in het bos. Hij wordt, kijk, Bambi, de sterke leider genoemd. De hert is de leider van het bos. De eik is de leider onder de bomen. Dus het woord aiel betekent niet hert of eik, maar het betekent hij die de sterke leider is. Dus als je naar de functie van zo'n woord kijkt en je leest dan de stem van God doet de sterke leider omkeren, dan heb je dus een heel andere betekenis dan het is een hert of het is een eik. En we gaan een school maken voor herten en een school maken voor eiken. En de school van eiken, daar zit Bertus in, want die houdt van eikenplanken zagen. En degene die de herten doen, dat zijn de herders. Maar de Jood die zegt van nee, met een hert en een eik, dat zijn wezens die in hun positie leiding geven aan hun omgeving. Dus de stem van God keert de leider terug op het pad. Dat is dus een diepere betekenis. Mooi, hè?
Ik ga nu pauze houden en straks ga ik beginnen over de 4 niveaus van uitleg. Want daar lopen we elke keer tegenaan. En als je die 4 niveaus begrijpt, ontsnap je aan de wel eens niet eens discussie. Want de 4 niveaus geven aan, oké, jij hebt nu openbaring hierover, maar misschien heb ik iets geleerd wat tot nu toe een geheimenis was. Amen? Nou, korte pauze.